Lieve Klaas. Ik heb de toets nagekeken. En ik heb geweldig nieuws. Jullie hebben allemaal een voldoende. Yes! Behalve jij. Nee, een grapje. Jij ook. Oh. Tja. Of nee, toch niet? Jawel. Je hebt een voldoende. En de rest heeft onvoldoende. Wat? En jij ook. De hele klas heeft een onvoldoende. Allemaal onvoldoende.